Dames en heren, welkom bij de kerstboodschap van 2018. Met die zever. Ja. Allee, zitten we allemaal goed? Ja. Zit de gulder goed? Allee ja, goed. Kunnen we beginnen. Hoi kijkers, bedankt voor ons in het jaar 2018 zo massaal te volgen. Het was een bewogen jaar, een spannend jaar, we hebben veel gezien. Het jaar 2019 zullen we ook proberen ons best te doen voor goede films te maken. Proberen hè. De locaties worden schaarser en schaarser. We hebben al heel veel gezien. We gaan iets verder moeten reizen dan dat we tot hiertoe gewoon zijn. Maar ik denk dat we allemaal een beetje samen moeite doen. Dat komt wel goed, dat komt wel goed. Komt wel goed. Het jaar 2018 was al redelijk spannend begonnen voor mij, al direct een van mijn favorieten, de Ghostbusters-tunnel. Waarom? Ja, ondertussen ben ik buschauffeur geworden, dus ja, dat is wel redelijk speciaal. Ook redelijk veel pijn aan de armen voor gehad, weken in de plaaster gelegen, dergelijke. Er is een Tommy nog gevallen, het is juist. Ja. Iets te snel de baan. Maar het was toch niet in, het was bovengronds nog, dus ja. We hebben het wel doorgezet en toch echt fantastisch mooie dingen gezien. We zijn wel binnen gegaan hè? Ja. Jij Het is ook, hè? gelukt, het is gelukt. Met je hand die ladder afgekropen. Chapeau. Ja. Ik ben niet verder geraakt dan mijn teamgenoten. Ik heb gepast. Ook al heb ik me niet pijn gedaan. Maar ja, zoals je er allemaal Nee, weet, dat komt zeg ik later, wel hè, het dat broek, komt later. het broekpantje en zo. Hè. Ik durf niet hoog en niet laag en sommige van die dingen. Dat is niet aan mij besteed. Weet je, we zullen eens even terug gaan kijken naar ongeveer een jaar geleden. Ja. Niet simpel. Ja, de Ghostbusters Tunnel, dat was nog een locatie waar die is een hele tijd dicht geweest. En daar zijn wij een van deze terug binnen gegaan die een film gemaakt hebben. Daar hebben we goed mee gescoord. Nog mensen die favorieten hebben? Ja, ik heb ook wel een favoriet, maar dat waren we niet met alle teamgenoten. Ik was samen met Jones. Ja, ik kan niet meer zeggen waar het juist was.
Het was in ieder geval 's avonds in het donker. We waren die dag op weg naar Nederland om Jones en Otto eens te laten gaan tunen. Ja, Dat is ook jammer genoeg. we zijn naar Duitsland geweest toen. Ah, ja. Naar het zwembad en het goederenstation. Ja. Met die Dus- kooitjes. Nee. Die kooitjes die aan die kettingen zo van die fabriek. Was dat niet? Juist. Ja. ZGP hebben we ook gedaan die dag. Hey, dat was wel de mijn met de mandjes die aan het plafond hingen. Dat was, amai, dat is al bijna een jaar. Ja, een jaar geleden. De tijd gaat snel. De tijd gaat snel. Maar 's'avonds zijn we er ergens naartoe geweest en dat vond ik wel redelijk spannend, want er zijn we aangesproken geweest door een dame op een fiets van waar we daar allemaal van plan waren. Maar ik kan niet meer zeggen, Ik denk dat je over het klooster van Sint Anna bezig bent. juist, klopt. Daar zijn we in het midden van de nacht om 12 uur onder hekken gekropen en daar heeft de buurt ons nog gezien. En evengoed zijn we toen verder gegaan en zijn we nog binnen gegaan in de kerk van het klooster. Ja. We hebben enorm veel gras moeten trosseren, tot aan onze kin bijna, maar toch zijn we ervoor gegaan, Misschien moeten we eens gaan kijken, inderdaad. inderdaad. Ja, het klooster dat was wel een redelijk spannende. Gewoon ook omdat je met twee in het midden van de nacht in een vreemd land. Het is wel maar Nederland, maar je zit toch in een ander land. Meestal zijn we met 3 of met 4 en dan durven we veel meer aan dan ja, toch met 2. Dat was speciaal. Verder? Tati? Château Lumière, die vond ik heel spannend. Waarom? Wij moesten daar op een hele steile berg opklimmen. En ik heb me daar nog gesneden naar prikkeldraad. En ik
durf echt niet meer verder. Uiteindelijk dan geschreeuwd, omdat ik echt niet meer durf. En dan mijn schat zei dan van ja, kom aan, we moeten deze, dit is echt belangrijk, het is echt een mooie. En dan toch verder gegaan. En dan kwamen we ertoe en dat was echt van amai. Allee, ik had deze echt moeten doen. Ja, die was echt wel fantastisch. Maar ja, Die was af. dus dan ook wel, ik denk, de meest bekende urbex locatie ter wereld zelfs. Dat was Echt een mooie. Vandalisme. Iets te veel. Als je naar Amerikaanse kanalen kijkt, die mensen zijn er ook geweest. En het is speciaal dat je daar dan ook foto's kunnen nemen hebt, film kunnen maken hebt. Blij dat we daar geweest zijn. Zeker Maar weten. Zeker weten. Ik kan er niet veel over zeggen, want ik was er niet bij. Dat is waar. ja, Dat is waar. ja. Hij wil met de caravan op reis dat dat is jaar. juist. Dat is Dat moet ook juist, af en toe ja. gebeuren. Hè. Met vrouwtje, met de caravan. Ja, Ook dat een is beetje juist, aan de nou, familie ja, denken, aan het ja. gezinnetje. Dat is de schone dingen in het leven. Hè. Ja. Werk maar klein houden. Hè. Maar we zijn eens gaan kijken hoe het was bij Château Lumière.
Château Lumière, echt fantastisch dat we die mogen doen hebben. Ik ben echt blij dat we die bezocht hebben. En op naar de volgende, schatje. Jij zit de cameraman, jij zit er altijd bij, maar je zit altijd aan het filmen. Welke vond jij eigenlijk de meest leukste locatie? Wat je zegt is wel waar. Ik ben altijd aan het filmen, ik ben altijd bezig met de technische kant van het verhaal. Ik kom soms thuis en ik kijk op mijn computer en dan zie ik prachtige dingen en dan weet ik zelfs niet dat ik ze gezien heb of dat ik ze gefilmd heb. Maar er komt verandering waarschijnlijk. We gaan dat proberen. Ik heb een paar leuke dingen aan de kerstman gevraagd en misschien als die brengt wat ik gevraagd heb, dat we wel Misschien. wat meer hoeken kunnen filmen en zo en nog een beetje beter beeldmateriaal kunnen maken. Maar ik denk dat de vraag was waar ik graag geweest ben. Yep. En ik moet zeggen dat onze roadtrip van dit jaar, die was fantastisch. Ik heb daar dingen gezien, die kom je in België niet tegen. Het badhuis daar, hoe heet dat nu weer? In Spa. Nee. Dat blauwe badhuis met... We hebben daar, ik weet niet hoe lang mee door de bossen aan het kruipen geweest. Ja, ik weet wel, maar ik kan er ook niet echt. Weet Tommy? Jawel, dat was dat niet dat blauw? Is ik met blauw? Is ik, de Vreemdenhuis was er aan het vliegen, dat weet ik ook niet. Ja. Maar dat is ik met blauw. Les Termes Bleu. Le terme bleu, voilà. Ja, C'est ça. die waren fantastisch. Klopt. Maar laatst hebben we toch nog ene gedaan die dat overtreft en die was wel in België. Het ging ook over een badhuis, maar Alla Italia die sprak toch echt voor de verbeelding. Het spijt me enorm gasten dat jullie er niet bij waren. We hebben daar 2 keer voor de deur gestaan met iedereen. Alles potdicht. Ja. En dan met de trip die mijn schat en ik samen met Jeroen van Urbex TV gemaakt hebben, stonden we voor de deur met weinig verwachting. En ik keek over het muurtje en de opening was daar en we zijn direct naar binnen gegaan. Echt, ik kan je nog eens meenemen naar die film, want die was echt, voor mij was dat de belangrijkste film van 2018.
Dat is niet eens een ranzekeur. Dat was wel zonde. Sorry. Ja, alla Italia. Dat was inderdaad heel spannend geweest, want we zijn er een keer geweest met Toontje en Barry, maar we zijn er toen niet binnen geraakt. Heel jammer. Tootje, Barry! Yo, Barry uit Nederland. Maar van het weekend Halloween special. Onze Hollandse vrienden van de Pita Bar. Ook gaar die mens. Ja, Toontje en Barry. Dat is trouwens de Halloween special ook nog geweest, hè? Zo met de mensen van Road to Decay. Yo, man. Mannen van Road to Decay. Yo. Hey, dat was een beetje een zalig weekend, hè, jongens? Overdoen. Oh, Halloween weekend. Dat ging Om er nooit wel te een beetje- vergeten. Nee. Die gaan we nooit vergeten, die gaan we nooit vergeten. Sommige mensen ook niet. We hebben trouwens niet alleen met die mensen weg geweest, we hebben dit jaar ook, nee, ja. Misschien moeten we eerst eens een stukje van Halloween special laten zien. Zo. Ja. Voilà, we zijn Er daar komen eens nog, aan er het komen nog, er komen nog. Ja, zoals ik daarnet al wou vertellen, we zijn nog met andere mensen weg geweest. Ik kan me herinneren dat we naar de boucherie in Lokeren geweest zijn, samen met Urbex Explore en Exploring and Me. Dat was eigenlijk een geweldige belevenis. Op een vrijdagavond krijgen we een bericht van die mannen van hey. Oké, was er ook Nicolas? Ja, Nicolas Nicolas was was erbij. er trouwens Klopt, ook bij van klopt, Road to klopt, Decay, klopt. klopt. En we kregen op een gegeven moment een bericht van die mannen van hey, we gaan vanavond naar de boucherie, zijn om mee te gaan. En Over de notto gesproken. op minder dan een uur was iedereen verzameld en stonden we daar. En ja, dat is best een mooie film geworden. Ja. Speciaal. Zullen we nog eens gaan kijken naar de Ja. boucherie in Lokeren? Ja.
trouwens met Jeffrey en Rodrigo naar een verlaten fort geweest in Braschaat. Ja, fort. Ja, ja. Ja, een heel spannend avontuur. Ik heb er trouwens mijn vinger gebroken. Met ja, een stommiteit te doen, zullen we maar zeggen. Het resultaat zie je nu nog trouwens een beetje, maar dat deed enorm zeer. Echt waar. En als je wilt weten hoe pijn dat deed, kijk dan hier nog eens even naar. Amai. Gevoelige Toen was kijkers, hier. gevoelige Toen kijkers. was hij. Kunnen beter. Gevoelige kijkers, even. Of naar daar, kies zelf, Ja. kies zelf. Of naar boven brengen. Kies. Zo beste kijkers, ik denk dat het tijd wordt voor deze film, deze compilatie van 2018 af te ronden hier. Het zijn tenslotte allemaal beelden die jullie allemaal al gezien hebben of zouden moeten hebben als trouwe kijker. Voor 2019 hopen we op nog veel meer abonnees, beter videomateriaal en ik zou zeggen tegen iedereen blijven liken, blijven abonneren en ik heb eigenlijk voor 2019 maar 3 tips. Normandië, Groot-Brittannië en uiteraard Italië! Inderdaad. Italië. En als jullie meer willen zien, dan ja, heb ik maar één ding te zeggen. Of Kurt gaat dat zeggen tenminste. Blijven kijken in 2019.
Hoi. Hey, hoi. Hier. Zeg, zalige kerst en gelukkig nieuwjaar. Alsjeblieft, alsjeblieft. Amai. Hey. Chic, hè? En onze kijkers thuis ook uiteraard een zalige kerst toegewenst. En ja, een heel goed nieuwjaar, goede feesten, niet te zat. En zit alsjeblieft een beetje voorzichtig met vuurwerk dat je gaat afsteken. Hè. Ja. Dat kan wel gevaarlijk zijn natuurlijk. En dan zien we jullie in de eerste aflevering van het nieuwe jaar. Happy New Year! Happy New Year! Gelukkig 2019.